Blue Valentine, all the way from Philadelphia to mark the anniversary of someone that I used to be. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yeah! I'm doing a happy Valentine's video for everyone to watch. But especially for you, my dear son, because you are the true Prince Valentine today. Your birthday. Happy birthday. I will change this, I will change this warm bath for a different bath later on in this video to be watched. There was this perfect angel in my bathroom. Philippe, happy birthday to you. And I hope you have a wonderful day in your holidays, enjoying. And wishing you a wonderful, also wonderful coming year of your life. And yeah, feeling very grateful for your presence in my life with your wonderful dad. And yeah, wishing you a very, very happy birthday. And see you next week. Okay, lots of love. En hoe is het weer daar? Heb je ja, gewoon goede. Ja, ja, blauwe lucht, maar heb je ook goede sneeuw? Nee, niet echt. Niet. Er ligt weinig zon. Nou ja, kijk. IJzer. Het is wat, maar het is niet veel, hè? Nee, het is een beetje. Oh ja, weinig. Maar. Ja, een beetje dun laagje. En het is ook een beetje aan het dooien half. Ja, het scheelt dat het wel best wel rustig is in dit gebied. Dus al met al is het niet slecht. Zit hij daar in zijn t-shirtje? Oh, echt leuk man. Nee. Maar van de andere kant is het ook wel een hele leuke combinatie. Want nu zit je in de sneeuw en straks zit je gewoon met goed weer. En straks zitten we met 18 graden in de zon. Ja, precies. Ik ga weer verder, want ik moet lunch bestellen volgens mij. Anders heb ik straks niks eten. Ja. Leuk om met bel te hebben, bedankt. Ja, stuur de... Geniet van elkaar. Ja, tot volgende. Stuur de rekening van de lunch maar aan ons. Oh, dat is goed. We zijn wel met z'n vijf, hè? Heb heel veel plezier en geniet ervan. Nou ja, dat hebben we nou met eigen ogen kunnen zien. Love you very much. Geniet ze. Bye. Dank je wel. Een perfecte timing, je moment. Want ik kwam net binnen. Dat was echt grappig. Yes. Doei. Dag schat, fijne dag. Geniet ervan. Yo. Love you. Ja, dat is wel een goeie zo. Lang zal ze leven, in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hip hip hip, hip hoera, hip hip hip, hip hip hip, hoera. Ja, we hebben net heerlijk geluncht bij Mie Pieters en nu zijn wij hier bij het Galgenven. Christina moest werken, dus het is met liefde bereid. Echte soep heb ik gegeten, ja, en lekker jongen. Geitenkaas met honing en crumble. Ik ga nu een levensnieuwjaarsduik nemen op jouw nieuwe levensjaar. Loco loco. Dat heb ik al eens eerder gedaan, maar deze keer hou ik netjes mijn kleren aan. Hij heeft het mij niet gevraagd. Tenminste, mijn zwembroek. Ja. Nou, doei! Oké, dan maak ik plaats voor de striptease. Nou ja, oma Verbiest zou heel trots op hem zijn. Dat is een ding wat zeker is, gooi het. Ja, wil je broek omhoog houden? Ja, want anders sta je nog in je blote grond. De duik van ons 23-jarige zoon. 23 jaar! Michael Jordan! Kobe Bryant! Ja, daar gaat ie! 1, 2, kabang! Plons! Boom!
en kan zwemmen. Woe! Moet ik inzoomen? Moet ik inzoomen? Oké. Wow. Huh. Huh. En zo kan het ook. Hij begint nou al te hoesten. Oh. Ja. Een heel fijn levensjaar gewenst. Met vele ups en een paar downs. Die heb je ook altijd nodig, ja, om het weer leuk te vinden. Ja, weer te vallen en opstaan. Veel liefde, veel warmte, veel studeren. Nou, wat gaan we nog meer wensen? Ja, en heel, ik denk dat het voor jou ook het jaar van het sum wordt. Het summum. Van een prachtig project waar je mee bezig bent. De Solar Decathlon. En ik vind dat fantastisch dat je dat doet. En ik denk dat dat heel leuk gaat worden. Met ook hier en daar wat vallen. Maar vooral opstaan ook. Het beste daarmee ook. En veel plezier ook met al je vrienden. Ja, al daar. In de sneeuw van Frankrijk. En niet alleen in de sneeuw van Frankrijk. Maar ook nee. Het komende jaar. Ja, ook het komende jaar. Ja. Met je maatjes. Ja. Met je maatjes uit Tilburg. Met je maatjes uit Delft. En onthoud. Geniet, maar nooit met mate, zoals oma Rob zei. Onthoud dat goed. Nou, voor mij mag het best wel eens wel met mate. Met je mate. Ik was het niet altijd eens met oma Rob. Maar dat je moet genieten, dat je mag genieten, daar ben ik helemaal met God het eens en met Rob ook. En als het kan is het ook fijn als het in grote mate is. Maar het is niet altijd in grote mate, volgens nee, mij. En dat is ook oké. Dat is ook oké. Alles kleine is maatjes, okay. Kleine maatjes zijn ook heel goed. Kleine maatjes, grote maatjes. Het, is, het hoort er allemaal bij. En nou, wij mogen aan de zijkant meegenieten. Ik van die blote kont van je vader. Ja, dat gaat hij nou weer net niet laten zien, hè? Ja, maar ja, ik dan wel natuurlijk, hè. Ja. Oh jee, ook dat nog. Echt niet? Oh, nou, dan kan ik nog langer van die blote kont genieten. Moet je toch maar je broeken gewoon overheen doen. Dat kan ook wel, een spijkerbroek zonder onderbroek. Wat een rare praat, man. Geniet van het leven. Maak er iets moois van. En succes. En weet ik veel wat allemaal. Ik ga afscheid nemen. Love you. Dag, Philip. En geniet maar van het mooie Ven. Het Galgenven. 8 kilometer van het mooie Tilburg vandaan. 23 jaar geleden, Maria ziekenhuis, 2 steden. Even kijken hoe laat het is hoor, want het is volgens mij... Nee, was je bijna. Al... Oh. Was je een half uur geleden geboren, lag je een half uur al bij mij op mijn buik. Eish, eish. Naar een check-up, spannende check-up, want daar weet je alles van. Maar dat was wel gelukkig allemaal goed. En toen ik 23 was, toen werd ik verliefd op deze jonge man. Is toch ook een leuk weetje? En wie weet gebeurt het jou ook dit jaar. Ja. Hey, veel plezier met de liefde. Ja. Hey, Valentijnsdag, veel plezier met de liefde. Ja. Dat is ook een mooie wens. Eindelijk weer eens een schoondochter. Eindelijk weer eens een schoondochter. Ja. Tintel je nou lekker? Ja, je voelt altijd wel een soort kou. Ja, ik ben er nou maar even, normaal gesproken leef ik wel 10 minuten in. Hè. Ja, maar dat kon niet voor de film. Niet te lang. Dat zegt hij nou, hè. Ja. We gaan inpakken. Hou van jou. Dag, schat. She sends me blue Valentine. All the way from Philadelphia to mark
the anniversary